die hem de allerroene jaren dwaande houden had en er in slagen is om opnieuw te beginnen. Take an amazing journey through a world of wonders to a place that will blow your mind. The mission to the limits of the imagination. Fly me to the moon, let me play among the stars. Through a world of wonders. Dear passengers, are you ready for takeoff? Us onontdekte nieuwe planeet. Er komt een heel groot routepunt meestal op ons aan. Alle meters sloegen hier op op. Echt gek!